Roberto Prade is vanmorgen officieel beëdigd tot korpschef van het Korps Politie Suriname. Prade heeft 1 jaar en 2 maanden waargenomen in deze functie en heeft die overgenomen van de scheidende korpschef Agnes Daniel. De nieuwe korpschef is vanmorgen op het terrein van de politieacademie door president Bouterse beëdigd. Het staatshoofd zei in zijn felicitatieboodschap dat de taak van Prade een eervolle, doch zware is. De korpschef heeft nu de taak het korps aan te passen en te hervormen volgens de specifieke eisen van deze tijd. Immers, de samenleving verandert continu. Evenzo dient het korps mee te veranderen om onze samenleving bij te staan ter voorkoming van misstanden en ter bescherming van de algehele orde. Een van de belangrijkste taken zal zijn om het korps onze samenleving te dienen in het bewaken van de menselijkheid. Want hoewel die samenleving verandert, wij steeds meer onder invloed raken door trends van buiten, hogere eisen stellen aan elkaar, zijn we ook nog steeds bekend met onze Surinaamse normen en waarden. De minister van Justitie en Politie, Stuart Getrouw, heeft het volste vertrouwen in de nieuwe korpschef. Getrouw gelooft dat Prade met zijn kwaliteiten en enthousiasme samen met de andere leden van het korps een waardevolle bijdrage zal leveren aan het bestrijden van de criminaliteit. U hoort ook de kersverse korpschef Roberto Prade, die aangeeft de criminaliteit in de komende periode flinke slagen te zullen toebrengen. Zijn focus zal dus zijn het beheersen van de criminaliteit. Ik ben er meer dan overtuigd dat dit inspirerende leiderschap aan u is toevertrouwd. U weet als geen andere dat de taak die u op u heeft genomen interessant is, maar ook uitdagend. En een zware verantwoordelijkheid in zich heeft. U bent in staat zich aan te passen, authentiek te blijven en een neusje te behouden van kwaliteit. U heeft oog en oor voor uw medewerkers. Maar in principe is er geen noemenswaardig verschil. Bij beheersing willen we er juist met onze neus erop zitten. Zwaar gaan trekken aan de intelligence. En ik denk dat ik nu al kan verklappen dat de inlichtingendienst zoals die er nu uitziet en functioneert niet is wat deze korpschef wil. Er zal de bezem zal erdoor worden gehaald. Binnen korte tijd hebben we onze eerste forensische computer waarmee wij de criminaliteit flinke slagen gaan toebrengen. Dat is eigenlijk de bedoeling. En we gaan dat helemaal in eigen beheer doen. De nieuw beëdigde korpschef Roberto Prade en daarvoor Stuart Getrouw, minister van Justitie en Politie. Ze spraken vanmorgen na de beëdiging van Prade tot korpschef. De beëdigingsceremonie vond plaats op het terrein van de politieacademie aan de Kommewijnenstraat.